In de keuken van Lauswold is het jood business as usual. Toch is elke keer nu te schroeven met de Michelin-ster. Ja, supermooi. Het is echt een hele eer eigenlijk hoor. Maar, ja, een stukje extra motivatie weer om er verder te gaan. Een mooie beloning op een soort het werk inderdaad. De souschef had wel een idee waarom het ze de ster kregen had. Ik denk toch wel een goede mix tussen lokale gerechten, maar dan toch maar wat internationale invloeden in deel te zetten. Een beetje een eigen stijl. Ja, het moet gewoon lekker wezen. Dat is ons doel, zeg maar. En ja, natuurlijk moet ik een beetje mooi blad maken, maar dat het echt lekker moet wezen, dat is de stem voor. Het gaat eigenlijk voor een constante goede kwaliteit, zeg maar. Dus ja, ik denk dat wij dan op zich wel een goede constante kwaliteit leveren op het moment. En nou, dat wordt misschien maar beloond, dat wordt schoen. Nu is het de kunst om de Michelin-ster te behouden. Dus dit dus wel wat druk op de keuken. Ja, in zekere zin wel, maar ja, eigenlijk zullen we net vol oors gaan anders dat we dienen. En ja, we willen gewoon het beste. En ja, wat er een ster als beloning te snoer zit, is dat natuurlijk mooi, maar ja, dat is natuurlijk net het doel geweest. Al reacties hoor? Ja, heel soort. Dat van Arne Oeras tolven wie ook bekend. En ja, de telefoon die ging maar terug. Iedereen en alle felicitaties van collega's en vrienden, familie en ja, geweldig. Er is net één restaurant in Nederland dat zijn ster verliest. Dus ook de Koriander in Drachten en Elevé in Ljouwert houden haar een ster.